Happy birthday to you. Happy birthday, dear Willem. Happy birthday to you. Hip hip. Hooray. Hip hip. Hooray. 17. Big boy now. Big boy. Ja. Kan ik dat pakje opmaken, rustig? Ja, verzeker. Luister mee. Die is niet zeker in het play. Happy. Onbekend. Nog een verrassingspakje ook nog. Chocolates. Dit is het maatprocent voor dat nieuwe leven. Dat is het blend van kerstmis. We dit is painting niet wel. Crunchy. Heerlijk. Ik wil word wel. Dat is wel cool voor een keer. Als een mens vloei eet. Zo. We zullen hier niet meer. Ja. Wat je wel gehad hebt. Ja.